Hoe lang woon jij al in Limburg? Ik woon er nu bijna 11 jaar. Dat is natuurlijk in Limburg al een bijzonder getal. Maar ik kom sinds 2002 in het dorp Bezel. Daardoor de liefde terechtgekomen. Dus ik kan het inmiddels goed verstaan. Maar ja, nu wil ik het ook eens een keer gaan spreken. En dat is een uitdaging en die wil je graag samen aangaan met de groep. Ja. Ik heb dat ook al eens vaker geroepen. Ik kom zelf uit de Limes. Dat ligt tegen de Achterhoek aan. Daar praten we ook gewoon plat. Dat doe ik al 60 jaar. Maar toch de overstap naar het Limburgs, ja, dat is dan voor anderen soms ook lachwekkend. Maar dan is het toch gewoon lastig. Hetzelfde als mijn vriendin, een echte Bezelse. Als we in Gelderland zijn en zij probeert plat te praten, dan is dat ook lastig. Dus ik heb al eens vaker gezegd, god, dat wil ik eens een keer gaan doen. Nou, het toeval wilde, jij informeerde mij daarover een paar weken geleden, dat die cursus eraan zit te komen. Nou, en ik vond de informatieavond was duidelijk. Leuk, gezellig zelfs. Dus we gaan er 8 lessen tegenaan. We hebben eigenlijk een beetje uitgelegd van wat er aan bod komt qua dat het niet zomaar een cursus zoals je een cursus dialect of een cursus taal gaat doen. Maar echt dat je samen interactief met zoiets bezig bent. Ik dacht in het begin eerst even van ja, het is toch vooral om het te verstaan en misschien om het wat te schrijven. Maar uiteindelijk bleek dat er meerdere zijn die het ook echt willen leren spreken. En daar gaan we voor. Ik heb er zin in. Breng in wat je graag wil leren. Sommige mensen willen het graag horen, lezen, begrijpen. Maar er zijn ook een heleboel mensen vanavond die zeggen van ik wil het ook graag spreken. Dus voor ons is dat een punt. Yes, we gaan een stapje verder. Dus eigenlijk proberen we het naar de mensen toe straks zo leuk mogelijk te maken. Ook interesse gekregen om Limburgs als tweede taal te leren? De cursus begint vanaf volgende week 13 maart. Je kunt je voor de cursus inschrijven via de bibliotheek maasenpeel.nl.